U kijkt naar Omroep Krijtland met vandaag de volgende programma's. Het regiojournaal. Streekproeven. Koetsje door het Krijtland. In de muziek is iedereen gelijk. Twee dagen voordat de Amstel Gold Race over de Gulperberg zal komen, wordt er een monument geplaatst. Een monument ter nagedachtenis aan sportcommentator Jean Nelissen. Voor velen gewoon de Neel. Ik ben perschef van de Amstel Gold Race en vandaag ook door initiatiefnemer Erwin Lennarts gevraagd om ook een stukje gastheerschap voor mijn rekening te nemen. Dat doe ik graag op deze bijzondere dag, zo aan de vooravond van de Amstel Gold Race, hier langs het parcours van de Amstel Gold Race. Hier is het eigenlijk allemaal mee begonnen met het boek Jean, het opzienbarende leven van de Nil. Ik zag vorige week een tv-programma op de Belgische tv waarin Tom Lanois te gast was, Belgisch schrijver. En die vertelde onder meer over zijn vriendschap met Jan Wouters. Jan Wouters zou je kunnen omschrijven als de Belgische evenknie van Jean Nelissen. En een van de verhalen was dat hij met Jan Wouters in de auto reed, Jan Wouters hoorde praten en dat hij steeds maar achterom keek om te zien of het peloton er al aankwam. Dat is een beetje dezelfde associatie die ik met Jean heb. Wat fijn om zoveel mensen op deze hele mooie plek en bij deze hele bijzondere gelegenheid welkom te mogen heten. En dat doe ik uiteraard namens ons gemeentebestuur. Ook wethouder Philippe Lahey is hier aanwezig. Er zijn raadsleden aanwezig. Namens ons allen, welkom hier op deze markante plek in onze gemeente. En uiteraard een bijzonder woord van welkom aan de familie van Jean Nelissen. De schrijver van het boek, wat zojuist al is aangehaald. Het opzienbarende leven van de Neel, Bart Jongman. Ook welkom aan mensen uit Gulpen die Jean goed gekend hebben. Peter Benen heb ik gezien, welkom. We staan hier en daar hoef ik weinig aan toe te voegen, u kijkt gewoon rond. We staan hier te midden van het Zuid-Limburgse natuurschoon. Met fantastische uitzichten, een unieke plek in Gulpen-Wittem. Het uitzicht over het Gulp- en Geuldal. Want u weet, eigenlijk hebben wij geen heuvels of bergen, maar eigenlijk hebben wij dalen. En die zien we. Dat maakt overigens voor wielrenners niet veel uit. Als u hier omhoog komt, heeft u echt gewoon 14% te pakken. Er is eigenlijk maar één iemand die hem zou kunnen vervangen. En we weten wie dat is. Onze Jean. Jean was dan een gewone Limburger. Ik heb hem heel goed gekend, vooral de laatste jaren van zijn leven. Ik ben medicus, mantelzorger voor hem geweest. En was een lieve man, we hadden het fijn samen. Maar even zeg maar vanuit de uitwendige optiek, was het een gewone Limburger? Nee, helemaal geen gewone Limburger. Het was een man die Limburg tot ver over de provinciegrenzen bekend maakte. Was het een gewone verslaggever? Nee, ook niet. Hij was een verslaggever die zijn taal vakkundig en helder deed. Die zijn reportages doordecemde met een on-Nederlands woord, human interest. En hij stond heel dicht bij je als je naar hem luisterde. En Mart noemde dat het bronsgroen eikenhouten stemgeluid. Was Jean populair? Nee, hij was veel meer dan dat. Hij was je huisvriend 's morgens bij het lezen van je ochtendkrant aan de ontbijttafel. En als je naar de televisie naar hem luisterde, was het of hij bij je in de huiskamer zat. Ik wil in ieder die dit monument mogelijk heeft gemaakt, Erwin Lennarts voorop en het college van BMW, van harte feliciteren met dit initiatief. Dat komt op de dag voor de Amstel Gold Race, waar Jean zo vaak bij is geweest.
En het is toch een signaal van hogere orde dat nu hier naar beneden toe komt. Laten we alle wielrenners en ook wij zelf, als we hier in de buurt komen, langskomen, nog eens aan Jean denken en gedachten tegen hem zeggen. Hoi Jean. Hij was een heel bijzonder iemand. En als we aan hem blijven denken, en u belooft mij dat allemaal te zullen doen, ik voorop, dan geldt in ieder geval, zolang als je aan een goede vriend blijft denken, is die niet echt dood. Dank u wel. Dat jullie misschien allemaal niet weten, omdat het natuurlijk mijn oom was, maar hij was ook een beetje mijn vader. Jean had geen kinderen. Die had een hele gevaarlijke hond, waar je dus niet bij kwam komen. Henny Kuiper is al gevlucht. Ik geloof dat Dries van Nacht een keer achter een deur gevlucht is. Dus dat was echt wel een gevaarlijk hondje. Maar Jean was ook een soort van vader van mij. En hij was de man die mij bracht naar PDM. Hij was de man die mij bracht naar TVM. Hij was de man die mij bracht naar Rabobank. Hij was de man die mij bracht naar Eurosport. En daar gaan we anekdote over. Ik deed commentaar. Ik kwam zo van de fiets. Jullie weten het allemaal. Van de een op de andere dag gestopt. Nou, gaan we lekker spelen met die commentatorpositie daar in Parijs. En er was echt niemand die mij vertelde dat je die knop moest drukken om dan in de huiskamer te komen. Dus nou goed, van de fiets af in de commentaarpositie. Koptelefoontje op. En ik had op een gegeven moment een wedstrijd. En dat was volgens mij de Giro d'Italia. En er reed een Wit-Rus voorop. Maar ik zei een Belarus. Dus nou goed, ik had de hele tijd over een Belarus en een Belarus en een Belarus. Dus ik was klaar. Een wedstrijdje werd gewonnen. En ik had de telefoon. En Jean, Belarussen bestaan niet. Hoe heten ze dan? Dat zijn Wit-Russen. Nou, zo ging dat dus gewoon altijd. Dat was niet... Dat hield niet op bij de Belarus, maar ik mag me gelukkig prijzen dat ik met een man heb mogen werken, die ik heel goed heb leren kennen, die mij gewoon ook nog heeft opgeleid als journalist. Die mij vertelde wat je wel moest doen en wat je niet moest doen. En daar heb ik vandaag de dag nog altijd profijt van. En daar ben ik hem ook nog altijd dankbaar voor. Dus voor mij zal die altijd in mijn hoofd zitten. En als ik mijn buurman een sigaartje ruik, dus als hij in het roken is, dan denk ik altijd weer aan Jean. Want Jean is voor mij niet de alcohol, maar de sigaar. Moment, de ere van Jean. Jean, de verteller van anekdotes, gaan we dan nu onthullen. Moment, de champagne komt langs. Ja. Ja jongens? 1, 2, 3, ja. Dit is hem. Waar is het? Hey Nancy. Hey. Daar zijn we weer. Ja, vorige keer, 3 keer heb je me op pad gestuurd. Klopt. Ik heb de producten bij ons. Kommedoe, spelbrood en de overheerlijke stroop. En daar gaan we nog een gerecht van maken. Ja, oké. Dus wij gaan... streepproeven. Ja. Hallo. Nancy, Hoi. Luc, Dag Rob. leuk dat je er zijn. Ja. Fijn dat we er mogen zijn. Met een lekker spullen zie ik. Ja. Ja. Ja? En jij gaat ons helpen Ja? met koken? Mooi, wat heb je meegenomen? Ik heb lekker kommedoe. Ja? Huisgemaakte stroop. Ja? En spelbrood. Heerlijk, kunnen we er lekkers van maken. Dat denk ik ook. Ja Rob, Luc en ik komen bij jou voor te koken. Ja. Stel jezelf eens even voor. Ja, mijn naam is Rob Kemmeren en ik run samen met Laura een bed and breakfast hier in IJzerheide. En behalve dat ik gasten ontvang om te logeren en te ontbijten, kook ik regelmatig voor gasten.
De gastentafel noem ik dat. Ja. Dus ik heb wel wat met koken. Ja. En vooral als het gaat om lekkere ingrediënten. We hebben de producten romadoux, brood en stroop. Wat ga je maken? Ja, je kunt daar ontzettend veel mee natuurlijk. Ik heb nagedacht over een kaasfonduutje, dat kun je er heel lekker van maken. Ik wil ook iets heel ingewikkelds gaan doen met een kaas bavarois, maar ik denk nee, weet je wat, ik hou het gewoon lekker simpel. Ik ga een burgertje maken van kaas en noten. Dus eigenlijk een vegetarische burger. Met een lekkere salade erbij, met een stroopdressing. Dus wat we gaan doen is die kaas gaan we lekker raspen. Die noten gaan we klein maken, die gaan we met elkaar vermengen. Dat brood gaan we lekker roosteren. En door die snijbietjes, ik heb snijbietjes genomen. Je kunt ook een rucola nemen. Je kunt gewoon de salade naar keuze. En dan gaan we lekker stroopdressing bij maken. Dus eigenlijk heel simpel. Eigenlijk heel simpel. Maar toch anders dan anders. Want er zijn zat mensen denk ik die wel eens een hamburger in een pan hebben gegooid. Maar nog nooit zo'n notenkaasburgertje hebben gemaakt. En ik ga laten zien dat dat heel simpel kan. Prima, ben benieuwd. Ik zie dat we trouwens peterselie hier hebben staan. Ja. Misschien kunnen we ook nog wat andere kruiden voor in gebruiken. Hè? Bijvoorbeeld daslook. Ja. Is dat een idee? Lijkt me een goed idee. Want je kunt eigenlijk, het leuke van dit recept is dat het niet uitmaakt met welke kaas je het maakt. Niet uitmaakt met welke noten. En eigenlijk ook niet uitmaakt met welke kruiden. Als je maar gewoon, experimenteer er maar gewoon mee. Maar het is een goed idee, want daslook is echt van dit moment. Ik heb het in de tuin staan, dus we kunnen het gaan plukken. Gaan we plukken? Absoluut. Ja, doen we. Kom, gaan we erbij. Serenata per i separati e i bambini soli un po' sperduti che si addormentano tardi con mamma TV. Serenata per i governanti, se cantassero andremmo più avanti. Per i pensionati un anno e un soldo in più. Serenata per i gatti neri. Nou, de daslook. Ja. Vers geplukt uit eigen tuin. Goed idee, Luc. Dat gaan we doen. Ja. En hoe hoe zie je nou dat dat daslook is? Ja, daar moet je het blad voor herkennen. Het is een beetje een lelietje van Dalen-achtig blad, hè? Een langwerpig groen blad. Over een paar weken komt er ook een mooi wit bloempje in. Je kunt het allebei gebruiken. Op het moment dat het bloempje gaat bloeien, dan kun je het blad niet meer gebruiken, want dan wordt het taaiig. Maar dit heeft een hele subtiele looksmaak. Het is een looksoort eigenlijk. Ja. Qua smaak houdt het een beetje midden tussen bieslook en knoflook. Hoe jonger je het blad gebruikt, en dit is nu vrij jong, want het is pas een week of zo of anderhalf oud, hoe lekkerder het is, hoe aromatischer. Want je kan het zo eten. Je kunt het zo eten, ja. Dus je mag het proberen als je wil. Ja. Ik zal laten zien dat het mag. Ja. Je hebt het zelf aangeplant, hè? Want het is eigenlijk beschermd. Klopt. Het is een beschermd plantje, dus in Zuid-Limburg kom je het vrij veel tegen. Je moet het vooral met rust laten, want het is een beetje zeldzaam. Het wordt weliswaar minder zeldzaam, maar het komt ook omdat het steeds gemakkelijker te verkrijgen is, gewoon bij kwekers. Dan kun je het plantje kopen, hebben wij ook gedaan, hebben we in de tuin gezet en dat gedijt prima. Nou, als je het knolletje laat zitten en knipt alleen het blad af, dan vermenigvuldigt zich dat als de pest, zeg maar. Ja. En dan proeft het echt naar knoflook. Het is een echte looksmaak. Ja. Goed, dan ga je beginnen met kaas raspen. Als jij de kaas gaat snijden en raspen, ik heb een stukje boerenkaas, een stukje brie, niet uit de regio, maar die heb ik even nodig om de hele sterke smaak van de romadoux te compenseren. Want het is natuurlijk een hele sterke, geurende en smakende kaas. Ik vind hem heerlijk, je moet ervan houden. Maar voor de mensen die er iets minder van houden, ga ik iets verzachten met de andere kazen. En je kunt eigenlijk alle soorten andere kazen gebruiken? Ja, je kunt andere kazen gebruiken. De bedoeling is wel dat er straks een kneedbare massa ontstaat. Hè. Dus je moet vooral ook een beetje vette kazen gebruiken. Okay. Want anders blijft hij niet aan elkaar zitten. Als je hele oude droge kazen gaat gebruiken. Liggen, wat pistachenoten en hazelnoten. Ook hier kun je variëren. Als je lekker vindt om cashewnoten erin te doen, dan doe je dat gewoon. Ja. De noten mag je van tevoren even roosteren. Hoeft niet per se, want ze worden dadelijk toch gebakken. Plus, als je ze niet roostert, dan blijven ook alle oliën er lekker in zitten. En dat heb je straks nodig voor de binding van de massa. Dus wat we doen, er zijn verschillende manieren om die noten hoe zeg je dat, te hakken. Ja. Te verkleinen, te breken, dat woord zocht ik even. De manier waarop ik het meestal doe is tussen twee theedoeken leggen. Dus een theedoek, en je legt een theedoek overheen. Of je slaat deze dubbel, had ook gekund. En dan gewoon met een deegroller die noten
fijn maken. Ja. Fijn maken. Ik leg die theedoeken erop, om te voorkomen dat die noten alle kanten op springen. Als je het niet doet, dan heb je je hele keuken vol de noten zitten. Ja, dat is best wel slim, ja. Zo, ik heb nu het eerste gedeelte al gerast. Ik denk dat we nu doorgaan met de brie. Ja. Korst eraf halen? Ja, zou ik wel doen, want het is niet zo lekker in de burger straks. Zou ik ook bij de rommeldoe dadelijk doen. Deze korst is weliswaar gewoon eetbaar, ook bij de brie. Alleen die stukjes die straks in de burger tegenkomen, dat is iets minder lekker mondgevoel. Nou, ik heb de noten gebroken. Kijk, zie je. Dus het zijn allemaal kleine stukjes geworden. En dit gaan we gewoon bij elkaar pakken en bij de kaas doen alvast. Ja. Wanneer ben je begonnen met passie van koken? Ja, dat is eigenlijk de schuld van Laura. Ik was vroeger zo'n hele luie kok, hè, dus allemaal dingen in de magnetron en zo. Totdat ik Laura leerde kennen. En die heeft me eigenlijk leren koken. Laura heeft wat Italiaans bloed in haar aderen, dus die ging mij laten zien hoe je met hele pure, lekkere producten en eenvoudige bereidingen heel erg lekkere gerechten kan maken. Ja, dus die vonk is overgeslaan en nu sta ik vaak in de keuken dan Laura. Dus dat... Is ze blij mee? Zij is er best blij mee, ja. Ik ook wel eigenlijk. Ik vind het wel heel erg leuk om te Dimmelo tu, cos'è si addormentava, abbracciandosi a me. Goed klein natuurlijk. Ja, zo klein mogelijk. En Luc is bijna klaar met de rommedoezie. Ja. En dan maak je een stapeltje. Je rolt het eigenlijk even op als een soort van sigaar. En dan ga je het snijden. Altijd het snijden de vingers bijhouden, hè, want anders zit je eronder. Ja. En dan eigenlijk een beetje zo knokkeltjes maken waar je tegenaan snijdt. Ja, daarom snij ik niet. Ja. Kwestie van oefenen, ook veel doen. Ik heb Facebook Live even een beetje zo. Een beetje. Hier zitten dus de 3 soorten kaas in, de noten, een paar soorten en kruiden. Ja, wat we nu gaan doen is een beetje peper en zout erbij. Niet te veel zout, want de kaas is ook wel een beetje zout. Hè? Ja. Peper mag je best, dat is precies andersom, want dit was het zout, neem je kwalijk. Niet te veel zout. Maar wel lekker peper. En dat doe je ook weer naar eigen inzicht. Ja, als je wat te veel kaas in zit is niet erg, zitten te veel noten in is ook niet erg. Veel te veel noten, dan bindt hij niet, dan valt hij uit elkaar. Dus dat is een beetje zoeken naar het juiste evenwicht. Ja. Maar dit gaat een beetje op gevoel. Om de kans op uit elkaar vallen nog wat kleiner te maken, denk ik er nog even een eitje in. Dat bindt ook. Op elkaar mengen met onze handen, zodat het een smeuïge massa wordt. En door die vettige kaas wordt het dat vrij snel. Okay. Ik zou er zelf nooit aan denken om dadelijk kaas in een pan op die manier te doen. Het kan prima hoor, je moet het natuurlijk niet te lang bakken. Dat hoeft bij deze burger ook niet, want er hoeft eigenlijk niks te garen. Normaal gesproken vlees moet je garen. En als je er paneermeel doorheen zou doen, of in ieder geval iets met bloem bedoel ik, dan moet dat ook garen. Dat zit hier allemaal niet in. Dus dit is alleen maar kaas en noten, hoeft niet gaar te worden. Dus wat we gaan doen zometeen, met weer wat schone handen, is daar burgertjes van maken. En heel even kort om en om bakken in de pan. Goed Luc, ik heb een tusje voor je. Hier gaan we burgertjes van maken van zo'n bolletje, dat mag iets groter. Centimeter dik? Ja, een paar centimeter. Kijk, en dan druk je dat plat en maak je daar gewoon een mooi rond burgertje van. En hierop. Ja, Lucas is bezig met het maken van de burgertjes. We hebben hier nog wat snijbiet staan. En die ga ik dresseren met een eenvoudige dressing met stroop. Dus wat we doen is een beetje olijfolie. En je zegt snijbiet, is dat een soort sla? Een soort sla, ja.
Maar je kunt, er zijn allerlei soorten sla die je kunt maken. Dit zit ook vaak in de meskloen. Hè. Dus een gemengde sla die je kan en klaar koopt in de supermarkt. Zit vaak dit blaadje ook doorheen. Maar het heeft een beetje bittere smaak. Ik vind het zelf heel erg lekker. Dus daarom heb ik nu gekozen voor alleen snijbiet. Het staat ook heel leuk op het bord, hè, door die rode nerf in het blad. Ja. Ja. En de olie wat je erin doet, wat is dat, Frits? Dat is extra virgin olijfolie. Dus gewoon een goede olijfolie. Maar kies daar gewoon een lekkere smaakvolle olijfolie. Ja, en gewoon een laagje. Ja, gewoon een beetje. Het is maar om de sla wat te dresseren. Dus de dressing die moet nooit overheersen. Het is een klein beetje dat er net een laagje over het blaadje in zit. Wat witte wijnazijn doe ik erbij. Maakt ook niet uit welke soort. Maakt ook niet uit, gewoon die je in huis hebt staan. En als je geen witte wijnazijn hebt staan, maar je vindt frambozenazijn lekker in de dressing, doe dat vooral. Dan natuurlijk een beetje stroop. Er zit altijd een dressing, een ideale dressing is een combinatie van zoet, zuur en bitter. Nou, deze stroop is natuurlijk de toevoeging van zoet aan deze salade. We doen ze even in een bakje en dan kun je best altijd een beetje olie op doen. Dan plakken ze hem vast. Nou, wat we gaan doen, we gaan het pain de bois gaan we lekker roosteren. Daar komen dadelijk de burgertjes op en de salade erbij en een beetje stropen als gewoon een simpele broodrooster? Ja, een simpele broodrooster. Heeft iedereen thuis wel staan. Wat ik doe is een klein beetje olijfolie eroverheen sprenkelen. Ja, dezelfde als net? Dezelfde als net, ja, gewoon lekker olijfolie. Dus de extra virgin heeft gewoon meer smaak. En neem maar gewoon de olie die je in huis hebt en die je lekker vindt. Con gli stessi tuoi discorsi, quelle tue espressioni, in un altro viso cogliere non so. Hoe lang zijn de burgers nu in de pan geweest? Ze zijn, ik denk een minuutje aan iedere kant ongeveer, een minuut of anderhalf aan iedere kant. Ja. Dat zijn mooie goudbruin. Ja, ja. Dus de truc is om het in een hete pan zo kort mogelijk te bakken. Ik heb de snijbiet met de dressing al op het bord gelegd. We leggen daar een stukje pain de bois brood bij. En dan komt daar de burger op. Stroop nog een beetje om het af te maken, denk ik. Ja, exact. Ik heb wat van de stroop iets wat verdund met water. Want dan is die wat gemakkelijker te gebruiken om een beetje te versieren, als het ware. Nou, vrij makkelijk gerecht, wat snel klaar is eigenlijk. Dit is een heel gemakkelijk gerecht. Het is snel klaar en iedereen kan het. Ja, en weer eens heel iets anders met rommedoe, stroop en brood. Ja, absoluut. Ik denk dat we kunnen gaan proeven. We gaan proeven. Het ziet er lekker uit, Rob en Luc. Hebben jullie ja, het ruikt goed. Goed gemaakt, maar nu nog het proeven, hè? We gaan proeven. Ja. Eet smakelijk. Dank je. Ja, en welke wijn is lekker hierbij? Nou, ik heb een wijn hier uit de buurt natuurlijk gekozen, een heerlijke streekwijn, Fromberg. Best wel redelijk bekend hier in het Limburgse land. Vooral een minerale wijn met een mooie afdronk en een heel klein zoetje op het eind. En dat past er wel goed bij dit kaasgerecht. Nou, dan kunnen we nu echt gaan proeven. Met de wijn erbij. Dus kijk wat lekkers in. Ik denk dat Rob ook wel een heerlijk kluisje legt. Doe mee, ja. Dankjewel. Ik zou zeggen gezondheid. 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 Ja, echt lekker. Ik vind het gesmaakt. Ja, rommedoe overheerst ook niet zo. Nee, dus dat is het mooie. We hebben het gecombineerd met wat zachtere kazen. Daardoor krijg je die hele sterke aroma van de rommedoe wordt een klein beetje onderdrukt. Ja. Ik proef hem er nog wel duidelijk doorheen. Dus ik vind het lekker. En de dashoek ook. Die proeft ook absoluut goed eruit. Ja. Ja. En het mooie van dit gerecht is, hij is perfect gebakken, want de buitenkant is lekker krokant en de binnenkant is heerlijk smeuig. Ja. Ja. Nou, heerlijk.
Nou, bent u ook zo benieuwd waar Luc mij de volgende keer weer naartoe gaat sturen? Kijk dan zeker volgende keer naar het programma Streekproeven. Het is dit jaar 200 jaar geleden dat ons mini-buurlandje Neutraal Moresnet ontstond. Een belangrijke zinkmijn wordt er de oorzaak van dat Pruisen en het Koninkrijk der Nederlanden geen ruzie wilden maken om dit gebiedje van zo'n 3,5 vierkante kilometer en het dus maar statenloos loten. 100 jaar wordt er sprake van het betwiste land van Moresnet, met daarin het dorp Kelmis. In deze tweede aflevering het verval van het Eldorado, dat Neutraal Moresnet hoos. Philippe Dreugen schreef er een lezenswaardig boek over en hol een lezing hierover in de bibliotheek van Sittard. Dan zie je hier een pad. Dit is de oude grens. Dit is een pad dat is gemaakt door de Duitsers om makkelijker te kunnen patrouilleren, om die smokkelaars in de kruis te vatten, wat ze toch niet lukte. Nadat Neutraal Moresnet ontstaat, is eigenlijk de eerste vraag die mensen zich moeten stellen in de hoofdsteden, in Berlijn en in Den Haag. Wat moeten we ermee? Hoe gaan we dat besturen? En toen hebben ze besloten om maar 2 commissarissen aan te stellen en die moesten dat gebied dan gaan besturen. Alleen uiteindelijk wisten die ook niet precies wat ze moesten doen, want het was een nieuwe baan. Nooit had iemand ze verteld wat nou precies van ze verwacht werd. Dus wat je ziet is dat de burgemeester van Moresnet, of de burgemeester van Kelmis moet ik eigenlijk zeggen, dat die uiteindelijk nog het meest in de melk te brokkelen heeft en dat die de meeste knopen doorhakt. Omdat als je moet wachten op wat ze besluiten in de hoofdsteden, dan kan je lang wachten. Sommige dingen hebben ze jaren over gedaan om hele eenvoudige beslissingen te maken. En de burgemeester, die heeft als een soort burgemeester in oorlogstijd, zou je kunnen zeggen, heeft gezorgd dat het ook nog een beetje leefbaar bleef, dat gebied. De 2 gesteenten, eigenlijk 3, maar laten we even zeggen 2 gesteenten die van belang zijn bij het begrijpen van de aardvorming in Moresnet, zijn 2 gesteenten die komen uit de periode die we het Carboon noemen. En dan hebben we het over 350 miljoen jaar geleden. En Nederland en België, dus ook Moresnet, ligt dan ergens in Zuid-Amerika. Het huidige Zuid-Amerika. Dat Engelsteen is wat we de ondercarbonische kalksteen noemen. Dat is een materiaal, dat kennen de lui wel van de vensterbanken met die schoen, die zwarte vensterbanken met die schoen, witte fossielen erin. Daar heb ik hier een stuk van liggen. Dat is gewoon een kalksteen, is gevormd in de zee. Daarboven hangt het over het bovencarboon. Dat kennen de lui in Limburg al helemaal goed, omdat in het bovencarboon de kolen zich hebben gevormd. Waar die prachtige fossiele planten en zo in kunnen vinden. En juist op het contactvlak tussen dat ondercarboon en dat bovencarboon, die spleten die zich hebben gevormd, door wat ik net heb genoemd, die continentverschuiving. Daar, in die spleten, daar zuiste dus inderdaad de Erze ontstaan. Und hier ist wirklich die Periode, wo der Betrieb am wichtigsten war. Mit verschiedenen, dieser Bau, das ist, wo die Zinköfen waren. En dat eerst wat ze in de oude berg vonden, Altenberg, Vieille Montagne is, wil het zeggen, dat was een oxidisch erts. Dus dat wil zeggen dat het geen sulfides bevatte. Om het zink te halen uit het erts wat oxidisch is, dat is niet zo lastig. Hoeft maar een paar 100 graden te verhitten, dan kiest het zinkmetaal er wel uit. En wat een groot voordeel ook is, dat levert geen vervuiling op.
Want het andere erts is schalenblende, het zinksulfide, daar zit zwavel in. Sulfide erts konden ze überhaupt niets meer. Ze wisten ze niet wie ze mee moeten omgaan. Dat kwam in 1850, wie eigenlijk de industriële ontwikkeling dus van het zink, van hoe moet ik dat zeggen, het industriële zink wat we nu kennen, dus was het de dezer mee maken, waar van alles mee gemaakt wordt, kunsten, walsen, daar konden ze van alles mee, maar dat konden ze toen niet. En daar kwam het zinkmetaal wel uit, maar alle zwavel ging de loggen. Dat gaf een gigantische verontreiniging door. Chemicus Jean-Jacques Donny uit Luc vroeg in 1805 bij Napoleon een concessie aan om op 8000 hectare metalen te mogen delven. En dat betreft het gebied rondom de gemeente Moresnet. Dat is een Jans procedure van de Donny, die had dat ook onder andere, de Donny had dat ontdekt, had het toch weer ontwikkeld. En der kreeg toen van de Napoleon de concessie voor Jolen dan ook. Jolen van de Napoleon kreeg hij de concessie voor de Aldebeers. Ik ben een enorme bewonderaar geworden van Donny, de uitvinder, omdat die man was zijn tijd zo ontzettend ver vooruit. Hij geeft op een gegeven moment aan Napoleon een bad, gemaakt van zink uit Moresnet. Want hij wil van Napoleon niet een concessie krijgen om dat zink te mogen delven en smelten. En daar zit een kacheltje aan vast dat het water automatisch verwarmt. Een thermische sifon. Nou, ik heb het opgezocht. De thermische sifon is eigenlijk pas 30 jaar later is die gepatenteerd door een Brit. Maar hij maakte dat gewoon, hij knutselde dat gewoon in elkaar alsof het niks is. Een man met ontzettend groot inzicht, alleen een hele slechte zakenman. En uiteindelijk heeft hij van die groeven heeft hij best wel een puinhoop gemaakt. Omdat, ja, hij kon wel zink produceren, maar hij kon het voor geen meter verkopen. Donny war ein Lütticher und der hatte eine Konzession hier beantragt und erhalten in der Franzosenzeit, am 1805 oder 6, sowas ähnliches ungefähr. Und er hatte dann schlechte Geschäfte gemacht. Das war gerade am Ende der Regierung der Franzosen hier unter Napoleon, und das hat dann ist sein Betrieb ist von einer Gruppe aus Lüttich, aber die in Brüssel wohnten, die Familie Mosselmann, und die hat dann später die Gesellschaft der Vieille Montagne, die Société Anonyme des Mines de la Vieille Montagne. Aber die Vieille Montagne kwam van hier. Kelmis, ofwel La Calamine. De naam is afgeleid van het Latijnse woord voor zink. In 1816 bestond de bevolking uit 256 personen en dit aantal wordt 100 jaar later uitgegroeid tot 2500. En dit geeft aan dat dit neutrale gebied een grote aantrekkingskracht houdt op de lui. Men zegt dat het mini-staatje ooit is ontstaan door onnozelheid, maar is blijven bestaan door koppigheid. Ik heb heel erg lang gedacht dat er misschien toch een beetje opzet achter zou zitten. Achter de fouten in het verdrag van Wenen. Uiteindelijk heb ik die niet gevonden. Wat ik wel heb gevonden was dat er mensen... Ja, de secretaris was een bekende losbol, een man die veel achter de vrouwen aan zat. Dus ontstaande onnozelheid, ja, dat klopt. En dan blijven bestaan door koppigheid, dat is absoluut ook waar. Ja, terwijl je het eigenlijk gewoon als heren had moeten regelen, die twee koningen. Hup, de een de mijn en de ander die deelt in de inkomsten bijvoorbeeld. Maar zelfs dat konden ze niet voor elkaar krijgen. De Vieille Montagne, die stond eigenlijk dus... er was wel productie, maar ze konden ze niet kwijt. Toen had die zich dus met Frans kapitaal engagiert. Hausmann, architect, der had Parijs neu gestaltet eigenlijk. Reetenstraße, de infrastructuur wordt ganz veranderd. Er komen blok, wordt gebouwd. En die deze die kregen allemaal dat mansardensysteem. En dat waren natuurlijk zegenplaten. Die hadden een systeem ontwikkeld bij de
bij de Vieille Montagne, dat die kon ze hier naar neer klinken. Dus wordt goedkoop en het wordt, nou, laat we zeggen, ohne Sucherei en eeuwigdurend. Es war nicht mehr genug Erz da, um es weiter zu betreuen, aber wir haben noch immer Zink im Boden. Man könnte wieder eine Grube hier aufmachen, aber es lohnt sich leider nicht. Leider, zum Glück vielleicht auch von den Bewohnern. Aber das war zu früh für uns, dass alles aufgehört hat, dass die Vieille Montagne weg gewesen ist. Für den Tourismus, weil nach dem Zweiten Weltkrieg, dann dachte man, wieder aufbauen, wieder benutzen und nicht konservieren für den Tourismus. So ist noch sehr wenig da. Man muss schon wissen, dass das Haus das war. Und das war für uns ein bisschen zu früh, aber wir möchten unsere Geschichte durch dieses neue Museum auch größer machen, besser erklären und ein bisschen für die Touristen auch zusammenfügen, dass die Flora und die Fauna auch ein Begriff ist für die Leute mit Zink verbunden. Hier war es die richtige Germeingrube hier ist 1800 in die 80 aufgegeben worden. Aber die haben wohl in der Umgegend einen Haufen kleinen Gruben abgehaut. Die zweitgrößte war Schmalgraf. Ich weiß nicht, ob Sie sehen, wo das ist. Wenn man unten an der Rokuskapelle, da geht ein Weg rauf. Und oben ist dann ein Rest von der zweitgrößten Grube Schmalgraf. Er zijn daar grenzen getrokken waar niemand om vroeg, waar niemand zin in had en die uiteindelijk het leven van mensen ontzettend heeft beïnvloed anderhalve eeuw lang. En dat heeft uiteindelijk misschien ook wel een les voor ons opgeleverd. Vandaag de dag, grenzen zijn er nog steeds. Ze creëren een realiteit voor mensen en we moeten misschien eens goed kijken naar die grenzen of die nog wel zo relevant zijn binnen Europa. Er was in de 80er jaren van de vorige eeuw een zekere jonkheer, dokter-ingenieur Paul de Wijkersloot van Weerdestein. En dat was een man die mijn papa bijvoorbeeld in Ieper woonde nog goed gekend had. Dat was een bon vivant, zachten ze, en een jenger zaten ze in vols. En die man die had een geweldig idee. Die zei, die prachtige ertsvuurkomens, daar in Moresnet in de buurt, die vingen voor oog in Zuid-Limburg, wel in de buurt van Ieper. En waarschijnlijk is door de kern van dat hele ertsvoorkomen te vingen. Dus dat kan er economisch flink aan gaan verdienen. Nou, toen is er heel erg veel onderzoek gedaan en ze kosten eigenlijk niet goed bewijzen wat de Wijkersloot gezag had. Het leuke is nu, dat als we gaan kijken bij de boringen die hebben plaatsgevonden in de 80er jaren bij het bouwen van Therme 2000 in Valkenberg, is eigenlijk bewezen dat de Wijkersloot toch gelijk hou. We kunnen blij zijn dat de Wijkersloot destijds niet geluifd is, want anders wordt het ganse gebied rond Ieper waarschijnlijk afgegraven. Er worden dezelfde rotzooi ontstangen, bij wijze van spreken, als wat in Moresnet is gebeurd met al die zwavelvervuiling. En de plannen worden zo wijd dat ze met een kabelbaan, dus door de looggans van Ieper naar Wilder, het erts willen vervoeren om het daar vanaf het station weer te distribueren. Een van de mannen die zich in Ieper daar heel erg tegen verzet had, tegen die mogelijke winning, was pastoor Oberje, hoe nog een straat heen is genoemd.
Moresnet was op een gegeven moment echt een soort Wild Weststadje aan het worden midden in West-Europa. Er werd vreselijk veel gedronken, er waren prostituees, er werd gegokt, er werd van alles gedaan dat verboden was. Je ziet dat dan op een gegeven moment toch een soort beschavingsoffensief van de grond komt. En dat mensen zeggen van we willen dit tot een ander soort landje maken. Niet langer die vrijstaat, maar gewoon een echte staat. En daar heeft het uitgeven van postzegels en later het proberen het een Esperanto-staat te maken, heeft daar echt voor gezorgd, of althans ze probeerden ervoor te zorgen dat het een echte staat werd. Ich war aus Welkenrath, aber in Welkenrath war auch Bergbau gewesen. Aber hier war der Bergbau noch teilweise im Betrieb. Das hat mich immer hoch interessiert. Und dann die Situation, Preußen wollte das Gebiet, wollte die Grube und das umliegende Gebiet haben und die Niederlande und nachher Belgien auch. Also das ist während 100 Jahre den offiziellen Namen war Territoire contesté de Moresnet. Contesté, also von jeder Seite wollten sie es haben. Und es war kein großer Betrieb, war ein wichtiger Betrieb wegen der Grube, das ist klar. Die Veille Montagne is een jaar of 10 geleden overgenomen door een nog grotere firma. Onder een andere naam existeert hier wel weer. De Eerste Wereldoorlog betekende het einde van Neutraal Moresnet. Pruisen annexeerde het gebied en na de Eerste Wereldoorlog wordt Neutraal Moresnet in 1919 met het verdrag van Versailles zonder veel tamtam definitief bij België aangehecht. De inwoners protesteerden niet. Integendeel. Ik ben ervan overtuigd dat Moresnet had kunnen blijven bestaan als de Eerste Wereldoorlog er niet was geweest. Kijk, de Duitsers wilden het heel graag afschaffen, maar er werd zo ontzettend hard weerwoord geboden door de mensen van Moresnet, dat ik denk dat uiteindelijk hadden ze het kunnen redden. Hadden ze wel dat land een beetje het had een echte staat moeten worden. Men had daar wel iets meer aan moeten doen. Zo'n vrijstaat, dat was een beetje sleets geworden na een eeuw. Maar dan hadden we het nog steeds gehad en hadden we een leuk mini-staatje in de achtertuin gehad. Gelukkig heeft men in Kelmis ingezien dat haar geschiedenis het vertellen waard is en dat er zoveel mogelijk bewaard moet blijven. En toen men erachter kwam, heeft men rondom de vijver, waarin vroeger de zinkerts wordt gewassen, een wandelgebied aangelegd. Met dat besef van die unieke historie is te laat gekomen. Veel lui weten niet hoe u vergeet, en veel inwoners van Kelmis interesseerde toch niet. Ze realiseren zich niet dat ze in een bijzondere driehoek wonen. Das Triangel, das ist ja ein Dreieck. Dieses Dreieck vom Dreiländerpunkt direkt nach Südwesten, das war die Grenze gegen Belgien und Nord-Süd, das war die Grenze gegen Preußen, aber das war provisorisch. Aber das Provisorium hat een Jahrhundert gedauert. Een van de dingen die ik ontdekte tijdens het schrijven van het boek is dat mensen, doordat ze samen in Moresnet woonden, zich steeds meer een volk gingen voelen. Er woonden Duitsers, er woonden Nederlanders, er woonden Belgen. En dat bleven ze ook allemaal wel, maar ze hadden ook een soort tweede identiteit. Ze werden ook echt Moresnetter. En ik ontdekte dat geeft mensen grenzen. En ze worden een volk. Ze gaan zich ergens thuis voelen. En als Moresnet ons iets leert, dan is het dat mensen daar behoefte aan hebben schijnbaar.
the phone. I leave many words, unspoken and unknown. Every time I see your face, I try to survive in the love maze, and I know when you say my name, I need you. Will you be the one to back me up or back me up? Can I call when I'm all alone? Knock the door if things go wrong. Oh, back me up or back me up. Make me feel like I'm not alone in this big wild world. You're my backup. Who says there is no one out there? Have you been across the waters? Don't we all want to feel safe, protected and strong, to face heavy waves? And I know when you say my name, I need you. Will you be the one to back me up or back me up? Can I call when I'm all alone? Knock the door if things go wrong. Oh, back me up or back me up. Make me feel like I'm not alone in this big wild world. You're my backup. You're my backup. Back me up or back me up. Can I call when I'm all alone? Knock the door if things go wrong. Back me up or back me up. Make me feel like I'm not alone in this big wild world. You're my backup. Oh, can I call when I'm all alone? Door het Krietland, Jan en Alleman, De Maan en Zinewaan, streekproeven en het affiche. Onder andere allemaal programma's van Omroep Krijtland. Deze programma's worden gemaakt door vrijwilligers. We zitten altijd verlegen om jullie die kunnen filmen. De filmpjes in één kunnen zetten, jullie van techniek, fotografen, jullie die de kabelkrant kunnen maken en natuurlijk presentatoren. Dit mogen natuurlijk mannen of vrouwen zijn en alles geleerd worden. Vind je het leuk om hier met te doen en heb je nog een paar uur over, meld dich dan aan als vrijwilliger bij Omroep Krijtland. Aarzel niet en meld dich aan als vrijwilliger op info@omroepkrijtland.nl. Vermeld je gegevens en 4 nummer contact met dich op. Doen dus! Tot zover deze uitzending. Programma's ziet u ook op onze website en op Facebook.